Tijd voor de broedende vogels van Beleefde Lente. Dramatisch nieuws bij de kauwen. Vrouw draait niets vermoedend haar eitjes, zodat de warmte goed wordt verdeeld. Maar daar is de steenmarter. Op jacht. De kauw maakt geen enkele kans, wordt meegenomen en gedood. Even later komt de marter terug om de eieren te roven. Tja, de jongen van de marter zullen blij zijn met deze verse buit. En daar is vader kauw. Vindt alleen nog wat lege schalen. Gelukkig ook een week met goed nieuws. Luister goed. Mannetje gekraagde roodstaart lokt met zijn prachtige zang het vrouwtje naar de kast. En na al dat uitsloven is ze er. Prachtig hoog op de benen. Met haar gitzwarte ogen bekijkt ze de kast. Zo te zien vindt ze het een mooie plek om een nest te bouwen. Dat komt vast goed. De koolmees in Dongen heeft al 8 eitjes. Ze liggen heerlijk warm in het donzige nest. Over ruim een week kruipen de eerste kuikens uit het ei. En de ooievaar van Beleefde Lente heeft al kuikens. Vader en moeder houden om de beurt de witte, pluizige jongen warm. Ook de slechtvalken hebben jongen. Vader brengt een prooi en moeder scheurt het aan stukken. Vader wil ook helpen met voeren. En na enig aandringen mag dat ook. Beetje oefenen, daarin, nee, daarin, ja, daarin. Samen verdelen ze de prooi onder de kuikens. Kan je uren naar kijken. Zo, en na al dat eten weer lekker onder de warme vleugels.